De Philharmonie Zuid-Nederland zet de traditie voort van de vastelavondconcerten. Een klassiek concert met een knipoog. Schoene muziek, carnavalslagers en acts die voor te lachen zien. Regisseur Peter Noten en dirigent Roger Niesse hebben een verrassend programma samengesteld rondom de lokale vastelavondtradities. Presentator Wim Steinbusch, de zangers Gerald van Gemert en Rob Reiners en de Dancehall Reality nemen u mee op een muzikale reis door de carnaval. Op woensdag 11 februari komen we weer naar het stekje van lol en plezier. In de Maaspoort geven we weer samen met de Jokers en Lottie Boermans een heerlijke vastelavondconcert. Begin uw carnaval goed met het vastelavondconcert van de Philharmonie Zuid-Nederland.